Welkom bij deze hele nieuwe video. In de vorige video hebben we dit lege platform helemaal afgemaakt. Hij is nu zo plat als het maar kan. Hebben we ook het postkantoor een kleine upgrade gegeven, waardoor dit er een stuk mooier uitziet. En hebben we tot slot deze prachtige waterlift hier naar beneden gemaakt, naar het snuffelnest. En over het snuffelnest gesproken, ik zou daar gewoon nog een keer een hond halen. Dat heb ik nooit gedaan. Ga graag alleen op afspraak langskomen. Ik wil wel gewoon even binnenkijken. Wat voor lieve hondjes heb je hier allemaal? Berenbruin, tijgerknaapje, poepiebruin, wolkensnoetje, bleekscheet. Wat hebben we buiten nog meer? Vlekmans. Dit is een vlekmans. En deze zijn leeg. Oké, dan wil ik hier gewoon een keertje op afspraak langskomen. Wacht, ik wil wel weten wat voor hond ik wil. Jongens, laten jullie maar in de reacties weten. Welke hond moet ik halen? Bleekscheet, berenbruin, tijgerknaapje, poepiebruin, wolkensnoetje. Laat het zeker even in de reacties nu weten. Dan gaan we dat in de volgende video doen. Deze keer echt, want ik zei dat al 3 video's geleden ook. Dan gaan we met de nieuwe prachtige waterlift even omhoog. En zoals jullie zien, jongens, is mijn pad druk bezig met oxidize. En een haak eigenlijk gelijk een mooi puntje voor wat we deze video gaan doen. Deze video, jongens, is een hele belangrijke video. We gaan namelijk 3 dingen doen die ik echt al heel lang wil doen. En nu gaan we ze echt doen. Stap 1 van deze video is om dit pad hier te upgraden. Ik vind dat kopervink mooi, maar ik denk dat ik toch meer blokken er doorheen wil hebben dan alleen koper. Stap 2 is dat we deze prachtige enchantment table van meneer KB een kleine aanpassing gaan geven, dat die iets meer bij mijn basis past en dat het gewoon toegankelijker is voor mij. Verder vind ik het nog steeds echt heel leuk dat meneer KB hem hier gebouwd heeft. En ja, ik heb toestemming van hem gekregen om hem aan te passen. En stap 3 van deze video, jongens, is om te beginnen met mijn mega basis. Ik heb al een klein ontwerp gemaakt voor het eerste gedeelte. Ik ga er nog niet zoveel over zeggen. Dat zien jullie wel later in deze video. Niet doorspoelen nou, jongens. Ik bedoel, je moet gewoon geduldig afwachten tot we in dat gedeelte van de video komen. Oh ja, en laten we dan ook misschien voor stap 4 zetten deze kist hier een keertje opruimen. Maar er zit zoveel loot in. Ik heb letterlijk geen andere locatie om het op te ruimen. Ik zou niet weten waar ik het kwijt moet. Goedemorgen, katten. Leuk dat jullie er weer zijn. Hey, jongens, ik heb voor mijn stoep heb ik al spullen verzameld. Oh ja, niet alleen de stoep. We gaan ook de weg even een beetje een kleine upgrade geven. Was ik bijna helemaal vergeten. Maar zoals je ziet, ik heb blokken voor de weg. Ik heb blokken voor de stoep. Het moet helemaal goed komen. Dus laten we gewoon beginnen door eerst de hele stoep weg te halen. En dan ja, denk je, Max, waarom ga je nou alles weghalen? Je hebt dit letterlijk allemaal een keer geplaatst. Geen zorgen, jongens. Het komt terug. Het komt letterlijk precies in dezelfde vorm terug. Maar dan mooier. Goed, de eerste gedeelte van de stoep is helemaal gesloopt, jongens. Ik ben maar tot dit stukje hier gegaan, want ik wil jullie eigenlijk een beetje het verschil laten zien met de oude stoep en de nieuwe stoep. Het ziet er een beetje triest uit dat de stoep nu ineens weg is, maar we gaan hem gelijk terugplaatsen. Eerst moeten we even alle blokken pakken. En hebben wij nodig? Hebben wij granite slabs nodig? We hebben polished granite slabs nodig. Dan hebben wij stone brick slabs nodig. En wij hebben stone slabs nodig. Te weinig inventoryruimte. Even mijn armor aandoen. Nou, laten we maar beginnen door de stoep terug te plaatsen. Trouwens, ik heb deze polished andesite slabs op het moment helemaal niet meer nodig. Want ik wil de nieuwe stoeprand wil ik hebben van... Oh, nee, dat klopt niet. Wil ik van stone bricks hebben en volgens mij stone slabs een beetje. Althans, ik denk dat dat wel een stuk leuker gaat zijn. Leuker gaat zijn. Leuker gaat zijn. Heel veel leuker gaat zijn. Nou, dat was denk ik zo'n 5 minuten van mijn tijd. In principe niet heel veel. Hallo, meneer de kat. En zoals jullie kunnen zien, jongens, is de stoep zoveel leuker op deze manier. Het is nu niet meer alleen dat koper ook een stuk minder duur. Maar dat was in principe niet het probleem. Ik vind meer gewoon als je nu deze kant vergelijkt met deze kant. Deze kant heeft zoveel meer detail. Ik denk dat ik ook dit randje hier dan nog een upgrade wil gaan geven. Ja, dat gaan we 100%. Oh ja, trouwens, zoals jullie kunnen zien heb ik toch besloten om nog een beetje polished andesite ertussen te verwerken. Anders vond ik het wel heel kaal. Laten we nu beginnen met deze kant en met het doortrekken ervan. En ook dan gelijk met dat smoothstone randje hier. Ik hoor daar een toeter in de verte. En de hulptroepen komen waarschijnlijk gelijk aan. Hoe kom jij nou weer naar zo'n stomme toeter? Die heb ik gevonden. Oh, god. Okay. Jij gaat me even helpen met mijn stoep weghalen. Ja. Ja, dat was wel echt de vervelendste taak. Maar het plaatsen gaat nog wel. Maar ik vind dit vind ik gewoon echt... Dit duurt zo lang. Ja. Gelukkig kan jij dit heel snel en dan kan ik gewoon hier blijven staan, toch? Nee, oké, wacht, sorry. Goed, de stoep is helemaal gesloopt en Char heeft een aantal hoofden voor me achtergelaten. We hebben hier pillager hoofd 1,
We hebben hier Pillager hoofd 2. En we hebben hier, als het goed is, Pillager hoofd 3. Ik weet nou niet zo goed wat ik ermee moet. Maar dankjewel voor deze Pillager hoofd, Char. Dankjewel. Oh ja, en natuurlijk bedankt voor het helpen met de stoep slopen. Maar wat ziet het eruit, jongens? Het is net alsof mijn basis helemaal door iemand gesloopt is. Alsof het gewoon gegriefd is. Laten we maar snel de stoep terugplaatsen voordat iemand dit ziet en zich afvraagt wat ik hier allemaal aan het doen ben. Let's go! Goed, de hele stoep heeft een complete upgrade gehad, jongens. En ik vind het zoveel leuker eruit zien. Het was eerst natuurlijk alleen onze prachtige copperbloks. Maar zoals je nu kan zien, hebben we een mooie gradient. Een gradient, meer een mooie... het is geen gradient. Het is meer nu gewoon een soort rommeltje geworden tussen verschillende blokken en zo. Maar ik vind dat toch altijd een leuker uitzien. Oh, wat een mooie zonsondergang trouwens. Prachtig weer. Dan wil ik nu ook mijn pad aanpassen, jongens. En ik dacht eerst bij mijn pad, wat voor blokken ga ik hier doorheen doen? Ik dacht sowieso om er eerst een normaal cobble deep slate doorheen te doen. En dat gaat ook leuk worden. Ik bedoel, als ik hier cobble deep slate en zo doe. Kijk, dat geeft het al iets meer verschil. Maar toen dacht ik, er moet eigenlijk nog een grijs blok doorheen. En toen keek ik naar Joris zijn weg hier. En Joris die gebruikt, zoals jullie kunnen zien, grijze concrete powder. Hij gebruikt zo te zien nog veel meer dan dat. Maar ik vind vooral die grijze concrete powder heel mooi. Dus dankjewel voor het idee, Joris. Ik ga het stelen. En het probleem is dat ik op het moment niet veel cobble deep slate heb. Ik heb wel heel veel grey concrete powder. Maar het ding natuurlijk is, jongens, voor elk blokje dat ik hier plaats en weghak, krijg ik uiteindelijk natuurlijk een cobble deep slate. Dus ik denk dat dat wel goed moet komen. Dus laten we even beginnen met dit ook een upgrade geven. Dames en heren, jongens en meisjes, het is officieel gedaan. Zoals jullie kunnen zien is heel het pad, inclusief de stoep, inclusief het asfalt, geüpgrade. De zon gaat wederom onder. Dat betekent dat we dagen zijn bezig geweest in Minecraft dagen. In het echt zijn we letterlijk volgens mij een half uurtje hiermee bezig geweest. Maar goed, dan is in ieder geval het makkelijkste gedeelte van de video is gedaan. Namelijk de stoep. En niet alleen de stoep, maar natuurlijk ook het asfalt zoals ik al zei. Hey, wat is dit hier? Dit hoort niet. Terug jij. En zoals jullie kunnen zien heb ik dit gedeelte van de weg ook een beetje vast klaargemaakt voor het begin van mijn megabasis. Hier wil ik waarschijnlijk een soort van klein tuintje maken met of bomen of gewoon azalea planten erop of zo. Ik heb hier vast het gedeelte voor de enchantment table ook ready gemaakt, want hier wil ik een soort van pad maken met een mini tuintje. Weet je, ik ga hier nog niet veel over zeggen, dat komt zo meteen wel. Maar zoals jullie kunnen zien ben ik de hele tijd heel traag aan het lopen, want mijn eten is op en oh, wat is dat vreselijk. Oeh, en dan wil ik jullie een nieuwe winkel laten zien, jongens. Deze winkel heeft mij gesponsord in alle concrete powder die ik hier heb gebruikt. Maar laten we eerst even mijn diamonds ophalen, want dan kunnen we wat eten halen bij de eetwinkel. De eetwinkel. De eetboot. Ik weet niet wat voor winkel dat is. Ik heb nog 23 diamonds over. We nemen even 4 nemen we mee. En dan moeten we heel traag die kant op lopen. Maar wel over mijn prachtige nieuwe stoep en het prachtige nieuwe asfalt. Ik ben er zo ongelooflijk blij mee. Hey, we gaan. Dit is gewoon echt heel leuk. Zo te zien heeft het huis van Rick een snor gekregen. Niet alleen het huis van Rick, maar het huis van Harlow daar heeft ook een snor. Hey, er komt een nieuw huis op stelte naast. Maar dan van dirt. Allemaal gekke dingen gaan hier in Content Veen. Oké, laten we beginnen door even door de vuurtoren te lopen. Dan kunnen wij hier naar het bootje toe. En even kijken. Even, ik wil steek, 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 steek. En dan doen wij diamonds inleveren. Oh, dan kan ik eindelijk gewoon weer even vlees eten. En dan kunnen we gewoon weer rondrennen. Goed, maar wat ik wilde laten zien, jongens, hier in Venetië. Daar ben ik eigenlijk volgens mij in mijn video's nog nooit geweest. Je hebt natuurlijk het snuffelnest, maar je hebt dit huis hier. Dit is volgens mij gewoon een dierenfarm. Auw. Maar dan heb je dit huis hier. Dit is een winkel, jongens. In deze winkel in Venetië kan je zand kopen. Zoals je ziet heb ik heel veel zand al gekocht. En je kan hier gravel kopen. Daar heb ik ook al veel gekocht. Naast dat kan je ook nog gras kopen. En je kan dirt kopen. En dat was het volgens mij voor dit winkeltje. Maar als we dan één winkeltje opschuiven hier in Venetië. Als we dan hierheen lopen. Oh, dat ziet er zo gezellig uit hier. En hier naar binnen gaan, jongens. Dan komen we in de dyewinkel uit. En hier kan ik alle kleurtjes die er bestaan kopen. Zoals je daarboven mooi geïllustreerd ziet. Hier heb ik dus, voordat ik ging beginnen met het opnemen van deze video, al mijn spulletjes ook gekocht. Volgens mij heb ik hier in deze barrel. Ja, kijk, hier heb ik 2 stack of 1 stack grey dye gekocht voor de grijze dye die ik daarboven heb. Maar als jullie dus afvragen af en toe, jongens, hoe ik aan mijn spulletjes kom te zijn. Of heel veel winkels waar ik het kan kopen. Of ik moet het natuurlijk gewoon verzamelen. Maar tegenwoordig kan ik eindelijk gewoon mijn concrete in deze 2 winkeltjes naast elkaar regelen. Heel blij mee. Ben ik echt heel blij mee. Dus ik ben heel benieuwd wat Flora en René allemaal nog meer hier gaan maken. Ik denk dat er nog veel meer winkeltjes aankomen. Dan wil ik ook nog heel even daar in de maktes kijken die nog steeds Rick's hoofd heeft. Jullie hebben allemaal goede reacties achterlaten voor een prank. Maar laten we eerst even kijken of wij dingen verkocht hebben. Ik denk het niet eerlijk gezegd. Want ik heb nog niemand erover gehoord dat ze het nodig hadden. Nee, er is in totaal nog niks verkocht. Zo jammer weer.
Goed, dan is het nu denk ik tijd om aan de slag te gaan met project 2 van deze video. Project 1 was natuurlijk om mijn hele infrastructuur een beetje een upgrade te geven. Dan is het nu denk ik tijd om deze enchanting table een upgrade te geven. En het paard hier te vermoorden. Nee, grapje paard, ik ga je temmen. Oh mijn god, dit paard is al gewoon getemd door iemand. Het is letterlijk al een getemd paard. Door wie ben jij getemd? Vertel het mij eens. Niet zomaar weglopen, Angelo. Hier blijven staan. Angelo? Goed zo. Ik dacht even dat je weg ging lopen. Foei. Foei. Oké, ik heb er zin in. Ik moet wel nog alle spullen verzamelen. Maar dat is in principe niet heel veel werk, jongens. Want het valt wel mee wat ik allemaal nodig heb. Maar laten we lekker beginnen met de upgrade van deze prachtige enchantment table. Tjoep. Pats. En natuurlijk weer een dikke vette boom. Goed, omdat ik toestemming heb gekregen van meneer KB om hem aan te passen, ga ik toch de blauwe kleur aanpassen naar zwart. Want ja, zoals je kan zien, een enchantment table is toch behoorlijk zwart, ja. Dus laten we beginnen door dit gewoon weg te halen. Ja, dat ziet er ook niet heel mooi uit nu. Laten we dit maar snel weer opvullen met de nieuwe kleur. Want dit is echt gewoon... Ik weet niet eens hoe ik het moet noemen. Maar voordat ik dat kan doen, heb ik ongeveer zo een 2,5 stack obsidian nodig. 2,5 stack obsidian gaan hakken. Daar heeft toch niemand tijd voor? Jongens, ik ben er heel tevreden mee. Maar nu is nog steeds de omgeving een beetje kaal. En ik denk dat stap 1 daarvan al gewoon zou zijn om heel simpel leaves eromheen te gaan plaatsen. Gewoon, we maken een heel mooi vierkantje eromheen. Zoals jullie kunnen zien, geeft dat hem al een kleine basis, alsof hij op een soort van platformpje staat. Doen we nu wat gras eromheen. Ja, nu begint het al helemaal ergens op te lijken. Maar jongens, ik vind deze kant van een enchantment table vind ik toch een beetje kaal. Dan moet hier iets gebeuren. En wat past er nou heel goed bij enchantment tables? Ja, ja, een bottle of enchanting. En die gaan we dan ook precies daar bouwen. Dit vind ik nou echt heel leuk, jongens. Dit ziet er goed uit. Maar wat kunnen we er nog meer aan veranderen? Wacht, voordat we nog meer willen veranderen, jongens, ziet dit tuintje er hier helemaal niet leuk uit. En het tuintje loopt hier ook nog eens het hoekje om. Ik heb denk ik wel een leuk idee. De tuin kan gewoon met een explosie. Jeetje, dat was echt uren werk dit. Helemaal een pad maken en... een gras plaatsen. Korsdirt. Ja, oké, ik moet eerlijk toegeven, dit kost echt 1 minuut van mijn tijd. Maar goed, nu hebben we natuurlijk nog dit gedeelte hier. En je hebt hier precies 4 verschillende raampjes zitten. En ik dacht, wat nou als er uit deze ramen een soort van chemisch enchantment poeder, stof, liquid-achtig iets eruit komt. En dat dan hier in een bak allemaal verzamelt. Een beetje vergelijkbaar met wat daar gebeurt, maar dan een stuk kleiner. Ik dacht het zeg maar een beetje zoals dit eruit komt gestroomd. Joh, ja, dit kan er leuk uitzien. Dit lijkt wel alsof het eruit stroomt. Als ik het zo zie, is dat ook aardig gelukt zoals dit. Dan is er denk ik nu tijd voor de allerlaatste kleine details. Namelijk een beetje particles eromheen bouwen. En misschien ook weer een nieuwe deur. Want volgens mij mist er op het moment een deur. Nou jongens, en zo te zien zijn de particles een hartstikke leuk effect. Ook die kleine witte daar. Want meestal, kijk, dat ga ik jullie laten zien. Volgens mij als je een enchantment table in de buurt van komt. Kijk, dus heb je die witte particles er allemaal omheen. Weet je, precies die witte. Dat zijn natuurlijk die hele kleine witte particles. Particles of glasblokjes die je daar ziet. En ik heb de paarse gewoon toegevoegd voor de leuk. Vond ik er zelf erg leuk uitzien. En zoals je net misschien al zag, ik heb het interieur gewoon precies hetzelfde gelaten. Daar was namelijk helemaal niks. Er was sowieso niks mis met de enchantment table. Alleen ik vind hem nu gewoon iets meer bij mijn basis passen. Omdat hij iets donkerder is, dat matcht wat meer met de grijze blokken die ik gebruik en zo. En ik vond dat donkerblauwe nogal redelijk vloeken met een aantal dingen. Maar goed, erg tevreden ermee. Laat maar even weten in de reacties wat jullie ervan vinden. Ik vind vooral dit hierachter vind ik heel leuk. Dat er echt gewoon een soort van enchantment smurrie uit de enchantment table komt. Maar goed, we gaan gelijk door. Want we hebben een hele drukke agenda deze aflevering. Ik wil ten eerste dit hier even helemaal opvullen met mosblokken. Want ik denk dat ik hier een soort van klein tuintje wil maken. En dan begin ik er gewoon mee met van die azalea boompjes. En misschien dat ik er later nog wat grotere boompjes tussen wil. Oh nee, ik heb niet genoeg mosbloks. Dat meen je. Ik heb een oplossing. Ik heb vast al hier ergens botten tussen zitten. In ieder geval dirt. Ik moet toch ooit wel een keer een skeleton gekild hebben. En een bot daarvan in een van deze kisten gedaan hebben. Ach, mijn god, echt gewoon eentje. Perfect. In dat geval kunnen we namelijk hier gewoon dirt plaatsen zoals dit. En dan 1 keer zo doen. En dan dit allemaal weghalen.
En dan zitten we goed. Huh? Nee, mijn weg is ook verpest. Wat stom. Wat flauw. Ik wist niet dat hij ook steen zoals dit deed. Goed, dan plaatsen we een rijtje van die azalea boompjes erop. Vervangen... Nou, de hoekjes doe ik trouwens niet. Vervangen we er af en toe even eentje door zo eentje met prachtige roze bloemetjes erin. En dan moet ik zo te zien mijn weg fixen, want die is nu in één keer weer stuk. Beam. Bam. Oh, dat is het verkeerde blokje. En natuurlijk een dikke vette tonk. Dan ziet dit er leuk uit, vind ik. Maar dan is de volgende taak, jongens, om dit rare, lelijke boompje een keertje hier weg te halen. Ik had daar een poging gedaan om een soort van boom te maken die tegen de muur op is aan het groeien. Maar ik moet zeggen, ik vind het geen succes. Het is nou niet echt een hele mooie boom geworden. Zo, dan is deze hele muur weer kaal. En dan ga ik denk ik nu voor een heel simpel design. Ik denk dat ik gewoon, zeg maar... Laten we even kijken hoe ik dit ga doen. Ja, dit is het geworden. Uiteindelijk ben ik voor een heel simpel design gegaan. Het is een grafiek die van... Oh, nu ik het zo zie, gaat de grafiek eigenlijk naar beneden. Ik wou zeggen, een grafiek die heel snel omhoog gaat. Maar hij gaat eigenlijk zo te zien van heel hoog naar heel beneden. Nou, heel laag bedoel ik. Maar dat maakt niet uit. Ik heb voor een heel simpel design gekozen. En nu ik het zo zie, denk ik dat het wel leuk is als ik die grijze rand ook nog even doortrek. Wat natuurlijk in principe een heel simpel taakje kan zijn. Zo, dan wisselen we concrete powder met concrete zelf af. En dan ben ik benieuwd wat het resultaat gaat zijn. Halen we dit lelijke deurdrandje natuurlijk weer weg. En dan is het resultaat... Serieus wel heel leuk als ik het zo zie. Dit matcht wel met het beetje moderne abstracte van het gebouw zelf natuurlijk. En ik denk dat dit rechte lijntje hier veel leuker is dan die rare boom die ik daar eerst had. Oké, daar ben ik al tevreden mee. Gewoon lekker less is more in dit geval. Goed, dan is het nu tijd om te gaan beginnen met mijn mega project hier. En dan moet ik jullie een dingetje verklappen, jongens. Ik heb echt nog geen flauw idee wat hier nou gaat komen. Ik heb nog geen idee wat ik ga doen. Ik heb wel één klein idee en dat gaan we nu doen. Dat is een soort van de hekken maken. Weet je, ik kan het wel uitleggen, maar jullie kunnen het beter zien. Ik wil beginnen met de omlijning van deze prachtige basis die ik ga maken, maar de basis die er daadwerkelijk gaat komen, ik heb echt geen flauw idee. En ik denk dat het ook wel leuk is van dit seizoen. Ik heb sowieso niet echt een idee wat ik allemaal aan het doen ben. En tot nu toe ben ik er wel heel tevreden mee. Dus laten we maar beginnen met de eerste timelapse van dit hele seizoen sowieso. Ja, ja, de timelapse mod is eindelijk beschikbaar. En dan gaan we maar beginnen aan onze megabasis. Ik ben heel benieuwd hoe dit gaat eindigen. 3, 2, 1, boom! Timelapse weer. Eindelijk, hè, jongens. Jullie hebben er lang op gewacht. Al moet ik zeggen, in principe valt het bouwwerk valt wel mee. Het ziet er misschien indrukwekkend uit. Althans, dat hoeft het niet eens te zien. Maar het is gewoon vooral heel groot. In principe is het letterlijk één simpel hekje zoals dit. En die is echt helemaal herhaald rondom. En dan natuurlijk een grote leuke poort hier. Maar jongens, dit is het begin van mijn mega basis van Content Veen seizoen 4. Ik ben er wel blij mee. Ik ben benieuwd wat ik er nog meer van ga maken. Ik heb wel een paar ideeën inmiddels. Tijdens het bouwen kwam ik al op een paar ideeën. Maar zoals jullie kunnen zien, dit gedeelte hier met dit pad ziet er in één keer een stuk leuker uit nu dat die muur hier gewoon staat. Het maakt dit gedeelte ook gewoon veel meer één met de rest van de basis. En ik zie dat ik hier even honing moet plaatsen. Dat ga ik nu maar even zo doen en dan vergeet ik het waarschijnlijk. Maar dan is er nog één dingetje wat ik wil doen, jongens. En dat is deze mos. Die ben ik helemaal vergeten. Die heb ik ook gehaald. Maar ik wil hier rondom wil ik eigenlijk ook gewoon nog even een mosrandje hebben. Net zoals aan deze kant hier. Dus dan halen we dit hier allemaal weg. Zo. En dat gaat dan hier het hoekje om. Dat gaat dan helemaal rondom. En daaromheen moet ik eigenlijk ook nog een... En de side en een smooth stone randje doen. Oh mijn god, jongens. Dit is echt een stuk groter dan verwacht. Ik hoop dat ik genoeg mos bij me heb. Ik weet wel dat ik genoeg mos bij me heb. Maar het moet een beetje spannend blijven natuurlijk. Zo, dan zijn we helemaal rondom. Dan gaan we hem nu alleen nog eventjes daarheen brengen. En dan denk ik dat ook aan de andere kant. En dan kan ik overal mos gaan plaatsen. Hele interessante taak weer natuurlijk, hè, jongens. Dit gewoon... Geweldige content weer dit, zo dat ik lever hier. Oké, hoppakee. Dan gaan we hier nu overal mos plaatsen. Geweldig dit. Oh, baby, baby zombie. Baby, baby zombie. Ga weg. Huh, ik heb mijn armor niet aan. Ik heb mijn armor niet aan. Nee. Oh mijn god. Eten, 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 eten. Nee. Waar spawn ik? Waar is spawn ik? Wat is dit? Is dit in het huis van Rick? Oh mijn god. Ik span in de houthakkerij van Rick. De houtzagerij hier. Hoe kan ik nou doodgaan door een babyzombie? Ik had mijn armor niet aan. Ah joh, in principe 12 levels maakt niet heel veel uit.
Wat een stomme manier om dood te gaan. De beste Minecrafters, jongens, die gaan ook wel eens dood door baby zombies. En nu verdwijn ik in het gras. En ga ik hier afslaan deze kant op. Doei. Ben je er nog? Nee! Niet doen! Niet doen! Ik moet mijn spullen terug hebben. Flauw. Hier, gaan we naar beneden. Allebei. Stom. Ik ben door een baby zombie ben ik dood gegaan. Van alle stomme dingen, manieren om dood te gaan, is een baby zombie wel echt... Die maakt het af. Een baby stombie? Een baby stombie, inderdaad. Ja, zo stom vind ik het. Een baby stombie. Ik ga snel doorbouwen, want ik heb nog een half uurtje de tijd. Ja. Doei. Dan kom ik... Hoi, Joris. Ik kom over 15 minuten naar jullie toe. En dan moeten jullie iets voorbereid hebben voor mij. Bij deze. Ik ben er niet meer. Oh. Ah, liefde ook echt. Goed, laten wij een tweede poging wagen om deze prachtige mosblokken hier te plaatsen. Goed, dan is het mos overal helemaal rondom geplaatst. De tuinen wil ik in de volgende aflevering doen, want voor deze aflevering, jongens, hebben we al even genoeg gebouwd. We hebben de hele weg, de stoep en de randjes om alles heen hebben we een grote upgrade gegeven. We hebben de enchantment table van meneer KB een upgrade gegeven. En zoals jullie kunnen zien, hebben we het eerste gedeelte van mijn mega grote basis hebben we gebouwd. Dus voor deze aflevering wel even genoeg gebouwd. Maar ja, volgens mij is de aflevering nog redelijk kort en ik heb geen zin meer om te bouwen, althans ik heb geen projecten meer voorbereid om te bouwen deze aflevering. Dus ik ga heel even wat eten pakken. Zo, eten we even lekker steaky. En dan gaan we even naar Rick zijn prachtige ballon daar, om te kijken wat we kunnen doen. Want ja, ik moet Rick nog steeds terugpakken voor het feit dat hij de Mactus in de Rictus heeft veranderd. En dit ziet er echt niet uit. Moet ik ook nog steeds aanpassen. Dat vind ik ervan. Goed, onze Rick die woont natuurlijk hier in zijn prachtige luchtballon. Wat is het? Ja, luchtballon. Het is geen luchtballon. Het is het uphuis. En daar kom je natuurlijk in door zijn hypermoderne lift naar boven zoals dit. Nou, dit is toch geweldig? Ah, hij heeft hem ook al ingericht zo te zien. Alleen dit vertrouw ik niet. Oh, dat stuurt de lift terug. Hier is zijn slaapkamer. Oh, hij heeft zo'n mooie nieuwe painting. Weet je wat? Ik vind het huis wel te veel ruimte hebben. En ik had jullie in de vorige aflevering gevraagd, wat moet ik doen? En iemand zei, prik ze ballonlek. Maar om nou die hele ballonlek te prikken en het huis naar beneden te laten storten, dat vind ik ook weer een beetje extreem. In de prank van Rick zit natuurlijk echt minimale moeite. Echt gewoon letterlijk echt bijna geen moeite. Dus ik denk dat ik in mijn prank ook niet zoveel moeite wil stoppen. Want ja, dat is ook een beetje zonde van de tijd. Char, waar ben je? Je joint de server. Ben je nog hier? Char. Oh, ja. Daar is ze. Hey, wat is nou echt een irritant blok om weg te hakken? Om weg te hakken of om te verzamelen? Nee, om te weg te hakken gewoon echt. Bedrock. Jezus. Ik wil namelijk Rick's huis. Rick heeft kleine moeite gedaan om mij te pranken. Oh. Ik wil even Rick's huis volbouwen met een blok dat heel vervelend is om weg te hakken. Gewoon een kleine moeite prank terug doen. Waar ik echt gewoon binnen 5 minuten klaar mee ben. Ja, dan moet je eigenlijk een blok hebben die je zeg maar met een tool niet sneller kan hakken. Ja, iets zoals een hooibaal, maar daar heeft hij nog wat aan. Ik wil ook niet dat hij er wat aan heeft, weet je. Nee, maar een hooibaal kan je ook snel hakken met een hoop. Oh. Ik ga even al je kisten doorkijken. Ja, wol is vervelend. Wol kan vervelend zijn, inderdaad. Magma blokken, dat is ook grappig, want dat pakt damage. Klopt, en Justin is er. Maar dat kan wel heel snel, denk ik, met efficiëntie 5. Ja, dat klopt. Dat is ook weer flauw. Je kan ook... Oh, dat is ook grappig. Als je zeg maar die magma blokken mixt met wol, dan moet je telkens wisselen van tool. Oh, ja. Heb je meer magma blokken? En dan kan je er eventueel ook nog hout doorheen gooien, want dan moet of dirt, dan moet die hout heeft hij wel snel. Je moet blokken die gewoon niet snel hakt. Dus inderdaad wol. Ja, daar kan je schaar voor pakken. Ja, maar als je net moet wisselen van... ja, dat klopt. En dan doe ik blackstone. Ja. Of is dat snel? Je kan beter basalt pakken, want dat werkt niet met... Oké. Wat heb je nu? Ik heb nu basalt, wol en 11 magma blokken. En dan doen we ook nog... Heb je nog veel meer flauwpots dan dit? Ja. Dan gaan we ze ook base vol met poppies gooien. We gaan hem betrekken gewoon. Ja. Okay. Hij is de klos. Even kijken hoor. Ik heb een geheime bloempottenvoorraad. Heb je een geheime bloempottenvoorraad? Ja. Serieus, Gina? Oh, waarom heb je er zoveel? Oké, wacht. Ik pak wel 3 stacks. Dat zal 4 stacks zal goed zijn. Kan jij dan nog wat magma blokken regelen? Dan begin ik vast, oké? Ja, dat is goed. Ga ik magma. Oké, ik ga direct die kant op. Hij is de peanut. Goed, jongens. Tijd om Rick's huis van binnen helemaal te verpesten. We klaar met die jongen. Dat is niet waar, Rick. Ik hou van je. Nee, hij joint the game. Nee. Nee. Maar hoe kan dat nou? Hoe kan dat nou? Hé, hey, Rick Knul. Ah, die Rick. Jongen. Hoi, jongen. Knul, hoe is het?
Ja, het gaat goed met jou. Ja, het gaat helemaal goed. Wat toevallig dat jij er bent. Ja. Ja, echt heel toevallig. Yep, echt toeval. Toeval inderdaad, zomaar gewoon. Ja, hè? Ja, inderdaad. Ja. Hey, ga je nog wat doen? Ik ga vanavond hoe Tammy en Draken nabootsen. Leuk. Leuk, ik ga naar Justin. Oh, die is er niet. Justin, die was er net wel. Maar Justin is er nu niet. Ik kom er via de achterdeur. Kom dan. Hey. Nee, ik bedoel gewoon kijken. Ik vind het wel een beetje eng hoe jij die hakbel vast hebt. Wat dan? Ja, gewoon vind ik eng. Oké, nou ik... Wat vind je van Angelique? Mag ik hem meenemen? Nee. Echt niet? Nee, Angelique is mijn ezel. Oh, ook niet als je... Vind je het ergens een skeleton naar de toe lok? Ja, op zich wel een beetje eigenlijk. Max! Max, waarom doe je dat nou? Angelique gaat het. Angelique, waar heb je pijn? Oké, Rick, ik moet er weer even vandoor. Ik heb belangrijke zaken aan mijn hoofd. Jij en zaken. Ja, zeker. Kijk maar, daarboven staat een prachtig groot hek. Daar. Oh, dan word je eindelijk opgesloten, ja? Ja, het is zover. Ik hoop dat die zombie je vermoord achter je. Hey, goeiedag. Oh. Char! Oh, hij komt toch voor jou. Leuk dat Rick er is, hè? Ja, dat is echt gezellig. Echt gezellig, Rick, ik had jou inderdaad. Echt net nodig. Oh, dat vind ik jammer. Vertrouw dit niet. Wat is dit nou? Nodig. Nee, jij had Justin nodig, zei je. Ja, liever wel, maar jij zou ook wel doen. Maar prima, ga eens maar met Char. Dan kom je daarna wel met mij. Ja, maar... Ik wil Justin, ik wil jou helemaal niet. Oké, hoi Char. Hoi, ik heb jou even nodig. Voor wat? Ik vertrouw dit niet. Rick heeft inderdaad... Rick is echt het laatste persoon die je kan helpen daarmee. Goed, jongens, Rick is net online gekomen wanneer we wat willen doen. Ik hoop echt heel erg dat Char hem weg kan lokken. Ik hoop het echt heel erg. Ik denk dat het gelukt is. Volgens mij, ja. Ja, Rick is weg. Oké, let's go. Dit is het moment, jongens. Ik vind het spannend. Ze zijn weg aan het gaan. Daar liepen ze. Oké, dit is het moment. Ik ga hem gewoon helemaal volbouwen, die handel. Zo. Beetje van deze blokken ertussen en zo. Dus in ieder geval deze kamer om mee te beginnen. Dan gaan we overal wol doen. Overal wol en basalt doen we ertussen. Hier, Rick. Krijg je ervan? Stink, jongen. Met je Rictus. Ik hoop dat het vervelend is om dit allemaal weg te halen. Zeker omdat het verschillende blokken zijn. Ik hoop dat je er moeite mee hebt. Wat een stomme poeprank dit. Echt waar. Echt wat een stomme poeprank weer. Oké, dan ga ik ook nu beginnen met de bloemetjes. Hier gaan we overal de bloemetjes doen. Overal de bloemetjes. Misschien is hij waarschijnlijk wel blij met de flowerpots en zo. Kijk, we kunnen ze ook stekken. We kunnen ze stekken, zoals dit. Wat een minimale moeite in deze prank, jongens. Maar ik vermaak me echt enorm. Ik ben me echt vooral omdat het... Hé, nee, dat past helemaal niet. Oh, jawel, kan wel. Vooral omdat het zeg maar heel snel moet gebeuren, omdat Rick zo meteen terugkomt. Wat een stomme, flauwe prank dit weer, hè. Zo'n typische content fame prank, waar gewoon heel weinig moeite zit, maar wel heel grappig is. Oké, dat is deze kamer. Gaan we ook overal flowerpots doen met dingetjes. Ik vind die flowerpots vind ik denk ik nog het leukste om overal te doen. Zo, hier flowerpots. Hier een beetje flowerpots plaatsen. Zo, allemaal vullen met bloemetjes. Oké, die door hier zo, zo. Dan hier nog flowerpots plaatsen. Allemaal vullen met bloemetjes. Jongens, zijn echt overal zijn op het moment flowerpots met bloemetjes erin. En deze kamer hier is helemaal opgevuld. Het is echt heel erg. Het is echt heel erg. Zo, hier nog eentje. Kunnen we naar beneden? Nee, ik heb letterlijk de route naar beneden heb ik geblokkeerd. Beneden kan ik niks doen. Naar beneden hoeft ook niet. Ik vind prima. We gaan weg. Ik ben hier nooit geweest, jongens. Trouwens, volgens mij heb ik nog wel even. Ik denk dat ik nog wel even heb. We kunnen hier ook gewoon overal bloemen plaatsen. Ik moet wel snel zijn. Ik moet denk ik wel heel snel zijn. En ik ga ze button waarmee die naar boven gaat. Hier die ga ik één blokje opzij verplaatsen. Waardoor die denkt dat zijn redstone systeem niet meer werkt. En daar doe ik ook een bloemetje op. Oké, ik heb nog best wel wat over. Maar ik denk echt dat ze elk moment weer aankomen. Oh, Rick. Oké, hij zegt wat is er met die enchanting table gebeurd. Wat een gemene Rick is het ook, hè. Een loser. Dat betekent dat hij waarschijnlijk onderweg terug is. Dan ga ik nu weg. We gaan hier schuilen. Achter de kraan van Ricky. Gaan we hier achter de kraan van Ricky schuilen. Kijken naar wat Rick's reactie is. Oh, daar heb je hem. Hij komt nu de berg vandaan. Kijk. Ze komen daar vandaan. Letterlijk. Daar, kijk. Daar lopen ze met z'n tweeën. Nee. Wat is fucking Max, ouwe. Dit heb je expres gedaan, hè. Daarom heb je mij weggelokt. Nee, waar heb je het over? Ja, vuile Char. Nou, ik weet al wat ik Justin ga geven. Een bloempotje. Oh, hij heeft ook heel mijn huis vol zitten. 100%. Ja, dat weet ik ook gewoon nu al. Waar zit die een gast? Max, waar ben je? Ik durf te wedden dat ik zo meteen naar boven kom. En dat Max daar zit. Ik durf het je te wedden. Waarom ben je zo stil, Char? Ja, ik weet niet wat ik hierop moet zeggen. Ja, je weet precies wat je hierop moet zeggen. Oh. Je kan me ook even helpen met het weghalen. Nee. Nee, dat dacht ik al. Waarom doe je dat niet?
Waarom zou ik? Gewoon het is toch hartstikke leuk om jou te zien. Omdat het jouw prank is. Dat is het. Ik heb hier echt niks mee te maken. Waarom moest ik dan uit... Ik hoef dan wel nooit met jou mee. Nu moet ik in één keer met jou mee. Ik had toch een vraag over mijn inrichting? Ik durf te wedden dat als ik... Dat heeft... Hij denkt dat ze rest... Ja, je zie, ik zie het ook al gewoon boven zitten. Hij heeft ook... Hij heeft ook mijn lift kapot gemaakt. Nee, ik heb alleen je knop verplaatst. Hij heeft de button verplaatst. Wat een lullo. Hij houdt me niet, hij houdt me niet. Ik denk al, waarom... Oh, kut! Nee, fuck! Max, stuur hem even terug, alsjeblieft. Ik ben niet boven. Wat goed, zeg. Oh, wat goed. Oké, wacht, ik ga die kant op. Max, gooi hem even terug. Dit zijn wel echt zeg maar, skill issues eerste klas. Ja. Max, hey gewoon... jongens, wat is hier gebeurd? Vuile. Wat is hier gebeurd, Rick? Wat is er aan de hand hier? Ik haat jou persoonlijk. Waar is je lift? Ja, die is boven. Dit heb jij wat gedaan. Wat doet hij daar? Wat doet ja, hij daar? Jij hebt hem omhoog gezet. Nee, je had hem even naar beneden moeten doen. Ik heb helemaal niks gedaan. Jawel, dat ben jij geweest. Ik ben niet boven geweest. Kan ik deze ding? Ik heb hier beneden... Oh, dat kan ook. Dat kan ook, Rick. Ja, prima. Goeie manier. Weet je, ja, maar door de deur gaan? Ja? Oké. Okay. Nee, gewoon. Dus hier... Oh bro, waarom heb je... Ah, dat is even jammer voor je. Je hebt de verkeerde kant. Wat? Hoezo? Verkeerde ja, bro, kant? Ja, hier beneden zit niks. Oh, ja, beneden is ook niet erg. Nee, oh, wat heb je boven gedaan? Ga, doe je stuur je lift even terug. Ja, maar bro, ik moet er eerst doorheen hakken. Ah, Max. Ik heb ook geen shears. Oh, dat komt echt heel goed uit. Het is niet alleen maar wol. Nee, ik zie het. Het is ook mag. Waarom? Maar waarom? Maar... Hoezo waarom? Je hebt mijn mak dus verpest, Rick. Dat ben ik niet geweest. Dat ben je niet geweest. Jouw stomme stinkhoofd zit erop. Hij komt... Oh. hij komt eraan. Ga even slapen in je bed, Anne. Oh, nee, Max. Goed gelukt is het, Char. Wel heel goede tang dat hij net online goed kwam. Gelukt is het, Char. Ik bedoel, ik heb hier niks mee te maken. Ja, Char heeft in principe niks mee te maken. Zij is wel alleen de funder van de flauwepot. Ik denk niet dat Rick ze terug gaat geven, overigens. Nee, ik hou ze wel. Je mag de rest trouwens, mag je weer terug. Hier zo. Oh, ik sla mijn normale flauwepot ook kapot. Nou, leuk jongens. Echt fantastico. Vond je het een leuke prank? Ja, fantastisch. Heb je genoten? Ja, ik heb er immens van genoten. Ja, ook van het wegslopen van alles. Ja, nee, dat is echt super hoor. Hey, dit, ja, weet je, het gaat het gewoon. Ik weet niet wat ik wilde zeggen daar. Ja, nee, leuke toevoeging. Fijn. Hey, bedankt hè, Max. Ik heb genoten van de succes met je bloempotjes. Ja, ik heb ook genoten. En je snor trouwens. Ja, bedankt. Super weer. Nou, Char, ik vond het een succes. Het was eigenlijk leuker dat hij online kwam. Dat maakt het alleen maar leuker. Ja, maar ik moest hem wel even weglopen. Ja, dat heb je goed gedaan. Wat heb je gedaan? Ik ben eenmaal naar de Mandy's Mansion gelopen. Oh, en heb toen een hele stomme vraag gesteld over het interieur. Oh mijn god, jongen. Ik had echt de haaste voor mijn leven. Ik heb het ook niet goed kunnen doen, maar hij was gefrustreerd, dus dat is goed. Dat betekent dat de prank gelukt is. Had je de magma blokken gevonden? Nee. Had je meerdere? Ja, ik had ze ergens gedropt. Oh nee, ik heb echt maar 11 gebruikt uiteindelijk. Ah joh, weet je, hij is gefrustreerd. Ik heb denk ik nog nooit zo weinig moeite in een prank gestopt als deze, maar het is wel heel grappig. Ik heb wel echt gelachen, omdat ik vooral aan die Kate van Ricky kon meekijken wat er allemaal gebeurde. Zijn frustratie dat hij de lift miste ook op een gegeven moment. Hey, waarom gaan we trouwens deze route? Ik heb een prachtige lift gemaakt hier. Ja, maar die lift gaat niet naar mijn base, dat is voor mij om. Ik vervelend dat stomme nemen. Varken dat ook is. Ja, voor jou dat is dan sneller weer inderdaad. Maar daar moet ook gewoon een waterlift komen dan. Ja. Maar dat is zeg maar niet mijn probleem, weet je meer. Ik heb mijn probleem opgelost gewoon vanaf nu. Vanaf nu is mijn probleem opgelost. Oh, jongens, dat was toch een succesvolle aflevering. We hebben zo ongelooflijk veel gedaan. En de laatste minuut heb ik toch nog leuk kunnen vullen met een prank op onze Rick Force. Echt leuk weer, hè? Vonden jullie dit nou zo'n leuke video? Vergeet dan zeker even niet te liken en ook zeker niet te abonneren. Althans, je moet wel abonneren. En wil je nou weten of Rick mij terug gaat pakken of andere dingen gaat doen? Ga dan zeker even naar zijn kanaal of kijk gewoon lekker deze video van hem. Dit is ook een hele leuke Content Fame video. En dat is zijn prachtige kanaaltje. Klik er zeker even op. En nu spreek ik later een glaasje water. Thank you.